Berenklauw is een giftige plant die vlug groeit en andere planten verdrinkt. In Snits broeken de bestrijders 3 verschillende methodes. De meest eenvoudige is een paar keer per jaar het auwmeren. Maar dat moet je dan wel een paar jaar elke keer doen. Maar wat heel nieuwsgierig is, dat wij contact hebben met het werkvoorzieningschap, Empatec, om handmatig de planten vet te stekken. En dat doen we in het Rastrofpark. En er is nog een treden in. En de treden is, daar staan we hier in het Zwetterbos. Dat is van het bedrijf Wiertfree Service uit Kolm. En die is bezig op dit moment om de berenklauw met het wetter te bestrijden. Die doen voor Staatsbosbeheer, voor provincie en andere instellingen doen we de bestrijding van de berenklauw en die Japanse duinknoop met een groot succes. Die koken het blad, dus we koken de cel kapot. En we doen de prikmethode, dus we prikken de wortels van de berenklauw, die koken we kapot. Dat is de methode. Er is net één methode de beste, maar een combinatie van de 3 werkwijzen lijkt de oplossing te wezen. De Europese Unie had de reuzenberenklauw op een zwarte lijst zet. Actieve bestrijding van de plant is in kwarten verplicht. In Snits binnen meer dan 124 plakken dat de reuzenberenklauw voorkomt.